diaconie en de tweede collecte is bestemd voor de kerk. Ik ben er. Die kan ik jij dus. Ikzelf ben Jort de lector, organist is Paul Belsma en het gelegenheidskoor zongt de liederen. Voorganger is dominee Tietje Hipma en ons intochtlied is gezang 767, de versen 1, 2, 3 en 4. En indien mogelijk luisteren we daarnaar staande. Wensen we u een gezegende dienst. Wij willen nou stil worden en dus het keren naar God. Wij mogen elkaar bemoedigen, omdat dus help is in de namen van de eeuwige, die het hemel en aarde maken had, die trouw bloot und in eeuwigheid en net losliet het werk van zijn handen. Genade met je me wezen en vrede van God is heid, van de Heer Jezus Christus in de meerskip van de Heilige Geest. Amen. Gemeente, fijn dat we hier bij elkaar wezen kunnen op deze derde snijn van Advent. Dat we elkaar moedje maaien, verbonden zijn met de mensen thuis, verbonden binnen met deze hele wereld. En op deze snijn, vieren we de vreugde van het evangelie. Deze snijn heet Gaudete. Naar de woorden uit de Filippenzen 4, verheugt u, laat de Heer uw vreugde blijven. Ik zeg u nogmaals, wees altijd verheugd. We zijn begonnen met een gezang dat de woorden van Psalm 84 bezongt, die ik bij deze snij heb. Geust en trouw moet je elkaar. Geruchtigheid en vrede groeit je elkaar. Trouw broest uit de groen en het lucht komt vrij uit de hemeldel. Dat is Psalm 84.
En samen maaien wij hoe het dus het ophellen onder wudden van het evangelie. De wudden van God. En aan het begin van deze dienst willen wij maar elkaar bidden. Eeuwige, liefdevolle God, wij danken jou voor deze nieuwe dag. Voor het licht, voor de liefde, voor de moeding, voor jouw aanwezigheid in ons bestaan, voor jouw dragende liefde. Zo brengen wij ons bestaan in jouw handen. En zo bidden wij voor elkaar en alle mensen om ons heen. In het bijzonder bidden wij jou het voor alle mensen die ziek zijn. Voor alle mensen die bang zijn om ziek te worden. Voor alle mensen die alleenig thuis wezen moeten. En waarom lopen moeten om net besmet te worden. Om alle eenzaamheid bidden wij. Heer, ontferm je jou. En Heer, in een wereld wat een protte strijd is. Strijd om wat het belangrijkste is en de meeste macht heeft. Willen wij bidden om alle mensen die geen macht hebben. Om mensen die op het leegste plak komen. Om mensen die aan de kant staan en aan hun lot oorlitten worden. En wij bidden, Heer, ontferm je jou. Heer, om alle mensen die met het en ziel uitzoeken naar het licht. Naar liefde, naar nabijheid. Bidden wij, Heer, ontferm je jou. Amen. Als een wut van genade wil ik Joet van hem lezen, die worden uit Filippenzen 4. Laat de Heer uw vreugde blijven. Ik zeg u nogmaals, wees altijd verheugd. Laat iedereen u kennen als vriendelijke mensen. De Heer is nabij. Wees over niets bezorgd, maar vraag God wat u nodig hebt. En dank Hem in al uw gebeden. Dan zal de vrede van God, die alle verstand te boven gaat, uw hart en gedachten in Christus Jezus behoeden. Amen. Wij zongen nou het lied Op u mijn heiland blijf ik hopen.
de Bijbel. Jesaja 9. Over de tijd dat het Noordrijk van Israël in grote zwarg en neid weer. Dat de vijandelijke legers kwamen, dat het juster weer in het land zou om Galilea heen. Dat de mensen uitzegen naar het licht. En we lezen uit Johannes 3 over Johannes de Doper. En in beide stukjes gaat het over vreugde. Diepe vreugde. Voordat we nu de Bijbel lezen, willen wij bidden om Gods Heilige Geest. Heer is God, dank u wel dat wij naar jouw wet luisteren mogen. Jou weten hoe wij een goed wet nodig hebben. Een wet dat licht brengt, dat ons richting wijst, dat ons vooruit helpt en bemoedigt. Een wet dat toekomst houdt. En we bidden om jouw Heilige Geest dat wij open wezen mogen om jouw wet te jaren en te verstaan. Dat het in ons bestaan leven wezen mogen en werkzaam. Zodat wij groeien mogen als bijen van jou. Dat bidden wij in Jezus' naam. Amen. Hoor dan nu het woord van de Heer uit Jesaja 9, de versen 1 tot 6. Het volk dat in duisternis ronddolt, ziet een schitterend licht. Een helder licht zal schijnen in het land waar het nu nog donker is. Heer, door u is het volk weer groot. U geeft de mensen weer vreugde. Zo blij zijn de mensen, ook als ze de oogst van het land hebben gehaald. Zo blij zijn de mensen ook als ze het bezit van de vijand hebben verdeeld. De Heer heeft zijn volk bevrijd. Uw volk werd onderdrukt. De mensen werden met de zweep geslagen. De stok kwam op hun schouders neer. Maar u hebt de zweep en de stok gebroken. U hebt uw volk bevrijd. De laarzen van de soldaten en hun jassen vol met bloed, die worden in het vuur gegooid. Ja, alles wordt verbrand. Er is een kind geboren. Er is een kind geboren. We hebben weer een koning. Hij zal over ons regeren. En zo zullen de mensen hem noemen. Wijze bestuurder, sterke God, Vader voor altijd, Koning van de vrede. Zijn macht zal steeds sterker worden en er zal altijd vrede zijn. Hij zal op de troon van David zitten en hij zal koning zijn. Een koning zoals David was, rechtvaardig en eerlijk. Zo'n koning zal hij zijn, voor altijd en eeuwig. Wordt nu gezongen gezang 482, vers 1 en 3.
Dan wil ik nu lezen uit het Nieuwe Testament, Johannes 3, de versen 22 tot 30. Johannes antwoordde: een mens kan alleen ontvangen wat hem door de hemel gegeven wordt. Jullie kunnen van mij getuigen dat ik gezegd heb: ik ben de Messias niet, maar ik ben voor hem uitgezonden. De bruidegom krijgt de bruid. De vriend van de bruidegom staat te luisteren en is blij dat hij de stem van de bruidegom hoort. Dat vervult mij met grote vreugde. Hij moet groter worden en ik kleiner. Luisteren we nu naar gezang 439, de versen 1 en 3. Gemeente van onze Heer Jezus Christus. Van de week toen wilde ik op bezoek in avondrust, maar ik mocht er niet heen. En gisteren toen wou ik iets afgeven bij Alpha Staten. En er stond alleen maar een bordje verboden toegang. En ik zag helemaal niks, geen mensen. En er was een jongetje en die bracht de kranten rond. Ik zei, heb jij een idee hoe ik hier iemand bereik? En hij zag een bel. Dus ik belde, maar er was gewoon helemaal niks. Nou, daar werd ik wel een beetje moedeloos van. Dan denk ik, ja, de mensen die binnen zijn. En die afstand dat je elkaar niet kunt bereiken. En dan gaat het vandaag over vreugde. Over diepe, grote, echte vreugde. Gaudete, verheugd u. Ik moest denken aan een verhaal van echte vreugde en dat heeft met Franciscus te maken. We hebben op de startzondag met de Ark van Noach-tocht ook stilgestaan bij Franciscus van Assisi. Het was Dierendag, 4 oktober. Franciscus heeft niet zoveel geschreven, maar een aantal mensen hebben wel dingen van hem opgetekend. Hij had ook een soort secretaris, broeder Leo. En
En daar is een mooi verhaal over echte vreugde. Broeder Franciscus die zei, broeder Leo, schrijf op. En broeder Leo zei, ik sta klaar. Schrijf op, zei hij, wat de echte vreugde is. Stel je voor, er komt een bode bij ons en die vertelt dat alle professoren van Parijs tot onze orde zijn toegetreden. Schrijf op, dat is geen echte vreugde. En die bode vertelt dat ook alle aartsbisschoppen en bisschoppen en de koning van Frankrijk en de koning van Engeland tot onze orde zijn toegetreden. Schrijf op, dat is geen echte vreugde. En dan vertelt die bode dat mijn broeders naar de ongelovigen zijn gegaan en dat hij ze allemaal tot het geloof heeft bekeerd. En ook dat ik zo'n grote genade van God heb gekregen, dat ik de zieken kan genezen en veel wonderen doe. Ik zeg je, dat alles is geen echte vreugde. Maar wat is dan wel echte vreugde? Stel je voor, van een lange reis kom ik terug, midden in de nacht, hier bij mijn eigen broeders. Het is winter en het is modderig en het is koud. De ijspegels hangen onder aan mijn monnikspij. En de hele tijd slaan die ijspegels tegen mijn benen, zodat mijn benen verwond en bloedend zijn. En zo kom ik door en door koud en vol modder en ijs aan bij de poort. En nadat ik een hele tijd heb staan kloppen daar aan die poort en roepen, dan komt er een broeder en die vraagt, wie is daar? En ik zeg, broeder Franciscus. En hij zegt, ga weg. Dit is geen tijd om aan te komen. Je komt er niet in. En als ik dan blijf aanhouden en hij antwoordt dan, ga weg. Je bent maar een eenvoudig en ongeletterd man. Je komt er bij ons beslist niet in. We zijn al met zoveel en wij hebben zo'n niveau dat we jou niet nodig hebben. En ik blijf bij de poort staan en ik zeg, om de liefde van God wilt u mij deze nacht alstublieft opnemen? En dan zegt hij, nee, dat doe ik niet. Ga maar naar het huis van de kruisdragers en vraag of je daar mag slapen. En zegt broeder Franciscus, als ik op dat moment mijn geduld bewaar en me niet opwind, ik zeg je, daarin is de echte vreugde. En de echte deugd. En het heil van de ziel. Dat is het verhaal van de echte vreugde van broeder Franciscus. Nou, en dan leven wij in een tijd waar het vaak gaat over korte lontjes. Dat mensen om het kleinste of het geringste al zo'n beetje ontploffen. En om dan zo het geduld te bewaren. De liefde en de moed te bewaren. Onder alle omstandigheden. Broeder Franciscus zegt, dat is echte vreugde. En ik denk, dat kunnen we niet uit onszelf, die vreugde bewaren. Maar in deze weken hebben we het over het thema dicht bij het licht. Die echte vreugde, die kunnen we alleen bewaren als wij dicht bij het licht van de eeuwige blijven. We hebben gehoord van de schepping dat
God licht bracht in het duister. En dat God zag dat het goed was. En we hebben gehoord hoe Jezus zegt, ik ben het licht van de wereld. Wie mij volgt zal het licht van het leven hebben en niet meer in het duister lopen. En dat licht, dat mogen wij ontvangen. En dat is wat ons echte vreugde kan geven onder alle omstandigheden. We hebben gehoord van de tijd van Jesaja, waarin gezegd wordt, een volk dat in het donker is, zal een groot licht zien. Dat is de belofte van God. En die belofte is daar verbonden met de geboorte van een kind. Op dat moment de geboorte van een kind in een koningshuis. Maar door de eeuwen heen zijn die woorden de verwoording geworden van de belofte van de Messias die als een kind in deze wereld komt. Gods liefde die heel weerloos en kwetsbaar in deze wereld komt. En het vertrouwen dat die liefde, die kwetsbare liefde zal overwinnen. Dat die licht zal brengen in ons bestaan. Een volk in het donker zal een groot licht zien. En staat er dan bij, u gaf hen diepe vreugde. Blijdschap als de vreugde bij de oogst. Een jubelen als bij het verdelen van de buit. De vreugde van de overwinning van het licht in ons bestaan. Zo staat het in Jesaja. En van Johannes horen wij, Johannes is aan het dopen. Hij roept de mensen tot omkeer. Om een nieuw leven te beginnen voor Gods aangezicht. En hij heeft Jezus gedoopt. En daar kwam die geest, die duif en die stem uit de hemel die zei, jij bent mijn geliefde kind, in jou vind ik vreugde. En nu is Jezus en zijn leerlingen zijn ook aan het dopen daar bij de Jordaan. En dan komen de mensen en die zeggen van ja, en hoe kan dat nou? En hoe is dat nou? En is hij nou belangrijker? Hij doopt er meer dan Johannes. En zo wordt Johannes getrokken in zo'n hele menselijke strijd van wie is nou de belangrijkste? Hoe krijgt jouw leven nou waarde? Wat heb jij gedaan? Stelt het wel wat voor? Maar dan kun je bij Johannes horen dat in hem die echte vreugde leeft. Hij kijkt niet naar wie de belangrijkste is. Maar hij zegt, ik moet kleiner worden en hij moet groter worden. Christus, het licht van God, dat moet groeien. In mij, in ieder mens. En zo zegt Johannes, dat vervult mij met grote vreugde. Het licht van God, de bruidegom die komt. En ik wil de vriend van de bruidegom zijn. Dat vervult mij met vreugde. Hij moet groter worden en ik kleiner. Ja, daar gaat het om. Als wij voor zo'n dichte deur staan met verboden toegang. Als wij elkaar haast niet kunnen bereiken. Als wij misschien moedeloos worden van alle slechte berichten. Dat wij dat licht ontvangen en bewaren. Ik
mag kleiner worden met al mijn bezorgdheid en met al mijn dingen. Maar dat licht in mij, dat mag groeien en groter worden. Broeder Franciscus, die leerde dat waar dat gebeurt, daar is echte vreugde. Hij heeft ontdekt wat het betekent om Christus in mij te laten groeien. En Franciscus leerde ook om ook in de ander Christus te laten groeien. Om in ieder mens die je tegenkomt, Christus te herkennen. En zo mogen we door het leven gaan. Met geduld en moed en vreugde. Het licht van Christus in onszelf laten groeien. En het licht van Christus in de ander herkennen. Laten we bidden dat wij zo ons geduld en onze moed en onze vreugde zullen bewaren in deze dagen. Vol verwachting uitkijkend naar het Christusfeest. God die mens wordt in ons midden. Het licht van God dat schijnt in het donker. Amen. Wij zingen nu een lied over Jezus die wij in ons hart mogen bewaren.
wij mogen nou met elkaar dankje en bidden. En dan wil ik vragen dat er iemand wat nemen wil voor de voorbeden of voor het dankgebed. Ik zou nemen willen dat Janneke en Tessa hier in het kerk binnen. Dat ben dus Lietse Paak en Beppe Sissekes. En ik nemen dat van de week Ronja binnen is. Paken en Beppe Sisseke van Teun en Ike. Er worden bensies binnen. Nijlippen. Als een teken van de liefde van God in ons midden. En zo mogen wij steeds weer opnieuw in ons leven de tekens zien van Gods liefde. En daar dus het op hen. Zullen wij maar elkaar danken en bidden. Heer is God, dank u wel dat wij hier jouw licht ontwaren mogen. Jouw wut, dat wij daar naar luisteren kunnen. En dat wij ons vullen mogen met jouw liefde. Wij danken jou voor alle mooie dingen in ons leven. Voor de mensen die het binnen worden. Voor de liefde die we ontvangen. Voor jouw trouw om ons heen. En zo willen wij bidden voor elkaar en voor alle mensen om ons heen. Wij bidden voor de mensen in de tehuizen die geen bezoek ontvangen mogen. Wij bidden voor de mensen die het verdriet hebben omdat ze elkaar net bereiken kunnen. Wij bidden voor deze wiede wereld, voor de mensen die het leren jou. En Heer, er binnen genoeg voorbeelden van mensen die het alleen nog maar dwanden binnen met hun eigen macht en belang. Maar wij bidden ik, Heer, om jouw geest van wijsheid en liefde in mensen, in leiders. Dat ze werkelijk het hebben mogen. Voor de mensen die het aan haar vertrouwd binnen. Wij bidden om jouw vrede, jouw rechtvaardigheid in deze wereld. Dat mensen daar taal lutsen worden, dat mensen daar voor werkje willen. En help ons om zelfs een teken te wezen van jouw koninkrijk. Dat komt en dat al begonnen is. Wij bidden, Heer, vervul ons met echte vreugde. Laat jouw licht in ons leven schijnen. Dat u sterk maakt je wil om er te wezen voor elkaar. Wil zo bij ons wezen, Heer. Ik had wij in stilte bij jou binnen. Om jou vertellen. Naar jou luisteren. En met elkaar willen wij de woorden bidden die het Jezus ons joen het. Onze Vader, die in de hemelen zijt, uw naam worden geheiligd, uw koninkrijk komen, uw wil geschieden, gelijk in de hemel als ook op aarde.
Geef ons heden ons dagelijks brood. En vergeef ons onze schulden, gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid tot in eeuwigheid. Amen. Wij willen nou maar ook het laatste lied jongen en belustrie. Heft op uw hoofden, poorten wijd. Wie is het die hier binnenrijdt? Lieve meisken, wij mogen gaan. Elk naar zijn eigen plek in deze wereld. Om het licht te ontvangen en te delen. Om de echte vreugde te bewaren. Wij gaan bij de zegen van de Heer. De genade van ons Heer Jezus Christus. En de liefde van God. En de meerskip van de Heilige Geest. Wees mij hem alle eer.